Op ziek naar het jocht, zowel letterlijk als figuurlijk aan deze tafel. Want Peerske is het feest van het jocht en muziek. Hoort de Pruksma die wil u zien leefde voor de Matthäus Passion bijbrengen. En het Hollands Licht, wie het handelsmerk van Rembrandt en Vermeer. Fotograaf Theo de Witte die zieken dat jocht al jaren en wij zieken aan zijn mai. Goeien, dit is Bient op de dag dat Libanon-veteraan demonstreren voor meer erkenning en betere nijzwaar. Tussen 1979 en 1984 werden de goed 9.000 Nederlandse militairen naar Libanon uitgestuurd. Hun grootste taak is de vrede te bewaren tussen Israël en de Palestijnse verzetsorganisatie, de PLO. De Nederlanders komen daarbij gauw eens onder vuur te lezen. Nou, 30 jaar later lieten de Libanon-veteraan weer van naar jaren. Ze vinden dat ze net goed geholpen binnen bij het verwerken van haar trauma's. Een soort hield last van psychische klachten. Zo wil dat toch het ministerie van Defensie van compenseren worden. De veteraan vreeg om een skeervergoeding van 15 miljoen euro. Ja, Henk Bongelach, jou kennen dat gevoel denk ik als ik in oor intinken wat veteraan mooi uitzie. Je hebt zelf in Nieuw-Guinea West, dat is in 61-62. En je bent 18 jaar lang vastzitten West van de Friese afdeling van de Bond van Nederlandse Militaire Oorlogsslachtoffers. Begreep jou de lulkens die de Libanon-veteraan nou vielen? Ja, dat begrijp ik heel goed. Dat zij in opstand komen, dat zij geen erkenning krijgen van wat er gebeurd is. Ze zijn er waarschijnlijk heen gegaan onder de mom van wij gaan naar een gebied waar het toch vrij rustig is. En als je dan geconfronteerd wordt met oorlogshandelingen, dan kan ik me heel goed voorstellen dat je daar dus op reageert. Ja, want we hebben maar een peer Libanon-veteraan uit Friesland bellen en die zei zeg, ja, het waard aardien als een soort van vakantiereis. En als we dan weer omkwamen, dan was het net zeuren. Het wiet dan net zo sfeer. Nee, nou, kijk, dat gebeurde ook in onze tijd, in 61, 62, in Nieuw-Guinea. Het was ook een land waar op zich niet echt oorlog was. Alleen we gingen wel onder oorlogsomstandigheden, dat is het verschil. Ja. En we waren natuurlijk dienstplichtig. Alleen dan ben je daar goed en wel en dan kom je in een hele andere cultuur terecht. Waar dus mensen nog onthoofd worden, en noemen we dan koppensnellers. Ja, dan kom je in een hele andere wereld. Mensen die zelf in een stenen tijdperk leven. Terwijl dat je eigenlijk alleen maar hoorde van, oh, het is daar mooi, de zon schijnt er altijd. Nou, zo ging je erheen. Heb je dat ik zien? Dat mensen de hol raak kregen of rare dingen? Heb je dat maar? Ja, ik heb zelf onder vuurgevechten meegedaan. Dus ook actief aan oorlogshandelingen. En daar krijg je dus last van. Maar ja, dan kom je thuis. En dan zeg je van, ik ben weer thuis, gelukkig. Ja. Ik leef nog, alle anderen zal wel goed komen. Je hebt geen verwondingen die zichtbaar zijn, want dan is defensie er wel. Als het zichtbaar is, is het geen probleem. Ja, kun je daar een voorbeeld van nemen? Nou, als je dus zegt van ik heb mijn been eraf, dan is het zoveel procent invaliditeit. Dat meten ze aan uit... Ja, dat wordt gewoon gezegd van, je been is eraf, nou dan heb je zoveel procent invaliditeitspensioen. Ja. Ja. En dat is het verschil met dit soort handelingen. Die mensen zijn natuurlijk veel getraumatiseerd. Ja. En dat heeft in die tijd geen erkenning. Dat bestond niet. En jou heeft op een gegeven moment zelf PTSS gekregen. Ja. Dat gebeurde. Doet er een oorlog weer, de Irak-oorlog. Kun je dan opschrijven wat er maar gebeurt? Dat je... Nou, het was de Irak-oorlog. Ik had me, dacht ik, afgesloten voor het verleden. Dat dacht niet ook? Ja, dat dacht ik. Ik had daar geen last van, mij markeerde niks. Ik had wel 40 medicijnen per dag die ik slikte. Allemaal op potjes. En ik had astma, zeiden ze. Maar ik heb geen astma, ik had een oorlogstrauma. En die is onverwerkt gebleven, 30 jaar lang. En daarna heb ik dus, toen stortte ik in, toen ik de beelden zag in de oorlog van Irak. Ja. Daar ben je mee geconfronteerd. En dan zeg je van, ja, maar dat herken ik niet. Hè? Want ik had dat niet. Nee. Maar alleen je bent helemaal van de wereld. Ben je toen goed opgevangen, terug de krijgsmacht? Nee. Door de BNMO ben ik goed opgevangen. En dat is dus ook mijn redding geweest.
Ik heb alle inrichtingen in Nederland gezien van binnen, waar de posttraumatische stressstoornis dus behandeld wordt. En dan kan je dus dat je het aanvaardt zoals het gekomen is. Ja. En dan is je astma weg. Mijn benauwdheid was ook weg. Dus ik kan me heel goed voorstellen dat deze jongens zeggen van tegen de overheid, nou, wij hebben daar last van. Ja. En komt die nou maar, overheid. En 15 miljoen? Vregen ze, is dat een goed bedrag? Of is dat een bedrag waarvan je denkt, wat maak je er maar? Nou, kijk, ik zeg altijd van, het bedrag is niet het belangrijkste. Het gaat om de erkenning van de overheid, van Defensie, dat jij dus uitgezonden bent met een groot risico waar je van tevoren niet wist en dat je terugkomt en geen erkenning krijgt. Dat hebben we ook met de Indië-mensen. Ja. Ik ben zelf secretaris van de FOMI. Die Indië-mensen die kwamen thuis en er was er niet een thuiskomst van fijn dat jullie er zijn. Van ja, je kwam aan de haven en daar kwam je van de boot. En het enige wat ze zeiden van, we moeten je zorgen dat we jou ergens afleveren. Dat is dus wat... Maar is die mentaliteit dat je zorgt naar wat er nou gebeurt, hè? Er binnen heel tijd meer veteranen bijkwamen. Is dat zinwürdig nog altijd zo eigenlijk? Ja. Of is het beter van? Het is wel beter geworden. Kijk, wij zullen Defensie niet moeten afschillen als een misdadiger. Defensie die heeft ook aanvaard de nieuwe veteranenwet. Daar heb ik ook aan meegewerkt, aan de veteranenwet. En dat is natuurlijk, daar staat heel wat in omschreven, hoe je dus na afloop met een veteraan om moet gaan. Want als je zegt van zoveel miljoen, ja, dat is natuurlijk niet, dat is natte vingerwerk. Want wij hebben nog een 30.000 militairen die dus ook getraumatiseerd zijn. We hebben natuurlijk ook veteranen bij die nog geen hulp gekregen hebben. En die zitten op hun sterfbed nu. Dat ze dus eigenlijk in de doodsfase dus nog schreeuwen naar hun verleden. Ja. En dat komt dan nog weer boven. Okay. Nou, dank in ieder geval voor de uitleg van hoe dat nou zit, maar dat posttraumatische stressstoornis. En we zullen afwachten of de veteraan dat krijgt, maar in ieder geval bedankt. Ja, Rembrandt die is bekend om de bijzondere lichtinval op zijn schilderijen. Dat fenomeen wordt Hollands licht neemt, maar bestiert het nog wel? Nou, fotograaf Theo de Witte van Leeuw, die denkt van wel. En hij maakt er dit boek hoor. Ik kan het er even bij pakken. Er zit een prachtige mooie plaat op. En hij gaat dus eigenlijk altijd op zoek naar dat mythische Hollandse licht. Theo, welkom. Wij mochten van de morgen even maaien, maar hij om op zoek te gaan. Want waarom wie dat nou eigenlijk een perfecte dag, Joet? Nou, dat is dan ook weer toeval. Je moet een afspraak maken en dan hoop je gewoon op dat het ook mooi zonnig is. Dus je kijkt dan wel een beetje in de toekomst. Dat je denkt, nou, hoe zou het weer zijn? Ja. Nou, en dat was natuurlijk fantastisch vandaag. Maar dan is het dus maar de vraag of het slaagt, hè? Ja, daarom, want het was eigenlijk te mooi. Oh, net een volle verklap. We zullen even zien. Miranda Werkman ging mooi van de morgen in de Rotte gemeente om het Hollandse licht te zien. Is dit nou Hollands licht wat we zeggen? Ja, wel een beetje. Want Hollands licht heeft heel veel verschillende vormen. Maar Hollands licht kenmerkt zich wel door laag licht. En wat ook kenmerkend is voor het Hollandse licht, dat er waterdamp in zit. Dan wordt het toch wat zachter. Oeh, natte voeten. En zien we dat nu vandaag ook? Nou, het is vandaag eigenlijk al een beetje te mooi. Je moet ook een beetje verstand van het weer hebben. Ik weet gewoon, als we zuidelijke stroming hebben, dan is het licht niet mooi, want dan krijgen we alles over land. Er zit veel stof in, er zit veel waterdamp in. De mooiste stromingen zijn toch als we vanuit het noordwesten de lucht krijgen. Polaire lucht en ook wat vochtige lucht. Hollands licht en natte voeten. Nou, ja. Maar wel een mooie dag. Ja, de conclusie is eigenlijk kreknet slagen, hè? Kreknet. Nou, kijk, wij waren ook niet echt op zoek naar het Hollandse licht. Ik wou gewoon het gebied laten zien, wat gewoon een verschrikkelijk mooi gebied is. Dat begint bij de Rotte gemeente en dan ga je de Weerribben in en dan de Wierden in. Nou,
Nou, maar ho, wij wien wel op ziek naar het locht, hè? Jawel, maar ik heb over het boek 6 jaar moeten doen. Zo is hier? Ja, daarom. En je kunt je voorstellen dat ik soms al 5 of 6 keer naar dezelfde plek ga. En elke keer denk ik van, nou, zou het komen? En dat is natuurlijk ook de uitdaging, als het zich elke keer weer voordoet. Maar het was wel een fantastische dag. Ja, het weer mooi daar in de heem van Genietsekind. Ik kiet direct al even hoe de Santje in de Eeuwse masters in. Die broeken dat Hollandse licht. Dan kunnen we even een zin en dan moet je ook even uitlezen waar dat dan uit blikt. En wat dat lucht dan is op die schilderij. Dan kunnen we nou even een zin. Pakken we er even voor. Ja, de eerste... Aard van der Neer. Ja, dat is Aard van der Neer. Nou, daarin zie je eigenlijk al dat de man een fotografische blik had. Want een van de eerste dingen waren... Het gaat al heel rap. Het gaat heel hard. Nou, dan Rembrandt van Rijn. Rembrandt is natuurlijk bekend om zijn licht. Hij zet precies de accenten neer die hij wil. En dit is ook een heel bekende, dit is Vermeer, Gezicht op Delft. Prachtig die wolken en hij doet de voorgrond in de schaduw en de rest doet hij in het licht. Nou, dat is precies wat de fotograaf ook doet. Ja. Ja, het ging een beetje rap. We zetten maar in de vertraging nog wel eens even om. Maar dit heeft jou geïnspireerd? Of gebeurde het eigenlijk gewoon samen met jou? Dat je foto's maakt en... Hey. Ja, ik fotografeer natuurlijk al jaren. En het licht was altijd bij mij het hoofditem. Net zoals de schilders in de 17e eeuw. Die hadden hun doek en die hadden hun verf. Maar het licht was het allerbelangrijkste. En dat was bij mij ook zo. Nou heb ik 15 jaar geleden een documentaire gezien op het Noordelijk Filmfestival over dat Hollandse licht. En toen zat ik dan in de zaal. Ik zei, het is mijn licht. Ja. Maar in die documentaire werd beweerd dat het Hollandse licht verdwenen was met de inpoldering van de Zuiderzee. En toen denk ik van ja, ik ga op zoek naar dat Hollandse licht. Ik wil zien, met eigen ogen is het er nog. En daar heb ik dus de afgelopen 6 jaar mee bezig geweest. En ik heb het gevonden. Ja, dat kunnen we zien, want we hebben 3 foto's. Van, ja, ik hoop dat ze net erop gaan, maar zeg maar, is dit het jocht? Dit is een van de vormen van het Hollandse licht. Prachtige licht door foto's, het rook heen. Ook weer donker tegen licht. Dit is natuurlijk een gouden licht. Ja, dit is krek het Vermeer, is dit. Ja, het streepje licht onder een wolk door. Een kwestie van een paar seconden. En dit is natuurlijk het prachtige... Is dit de ultieme? Nou, het heeft er wel mee te maken. Het is natuurlijk zo'n mooi mistige ochtend. Een kwartier later trekt de hemel dicht en is alles voorbij. En dan is de hele dag dus anders. Het zijn echt momenten waarvan ik het moet hebben. Ja. En hoe dan wil ik jou wel eens even zien, als die erop staat. Wat doe je dan in dat rustige landschap? Een doenske? Ja. Ja, ben je dan een doensje van vreugde? Ja, niemand ziet mij, maar ik roep wel eens Eureka. Ja? En dan denk ik van mij trekken de gordijnen open en gebeurt het dan. Maar dat maakt de foto ook uniek. Ja. Want ik maak dus foto's die ik waarschijnlijk nooit weer op die hoedanigheid kan maken. Want er komen ook vaak mensen in voor. En ja, kom maar eens op de juiste plek. Het mooie licht. Iemand die erin voorkomt. Dat gebeurt nooit weer op dezelfde manier. Dit is gewoon een klassieke wijze. Ja, nou, ik zit krijg te denken van, het lijkt wel een barokke compositie. Barokke componisten, die zetten dingen in het locht en ze zetten dingen in het skaat. Ze willen dingen benadrukken en ze willen dingen waarlitten. Het is eigenlijk precies hetzelfde. Wat je ja. Dat is mooi. Nee, daarom. Maar ik ben ook zo'n muziekliefhebber. Dus ik voel wat u wilt uitdragen. Ja, daar zullen we het aansnoer hebben hoe de Matthäus Passion. Maar dat lijkt dus kennelijk een beetje op elkaar heen. De ziektocht naar lucht. Nog een lietse tip, voordat we afsluiten. Kan ik dit nou extra vinden? Waar mag ik dan op letten? Ja, nou, iedereen die fotografeert tegenwoordig. Hè? Ja. Ik las laatst een persbericht dat de afgelopen 10 jaar is het aantal fotografen op de wereld verzevenvoudigd. We hebben een 4 miljard fotografen. Maar hoe kunnen die het vinden dan? Nou, vereenvoudig. Zet er niet te veel op. Laat dingen weg en richt je alleen op datgene wat mooi is. En een bloemstengel met dauw of andere zaken. Ook in mijn foto's zie je dat ik heel veel weglaat en tot de essentie ga. En dan kom je toch ook weer bij die schilders terecht. Bijvoorbeeld als Rembrandt. Die zetten ook essenties neer. Die hele groep, die nachtwacht. Als je die allemaal had uitgelicht, was het een wondschilderij geweest. En nu kijk je in het schilderij en krijg je als het ware een hart. En mijn foto's hebben ook een hart. Dat je oog leidt als het ware naar het hart toe. Nou, hartstikke bedankt. Dit boek is dus van nou al te vinden in de winkels. Tig dank.
Ja, dan zullen we toer wat oors prachtigs en klassiek hebben. Want tenminste, de Ian vindt het heel prachtig. En de oor vindt de Matthäus Passion viesten te lang worden. Nou, dirigent en componist Hoyte Pruksma die vindt dat je er eigenlijk pas wat van zeggen mag als je hem echt helemaal jet ha. Nou, aanst mag hij mij daarvan uitzoeken dat ik daarheen moet. Nou zorgen we voor de laatste keer deze week achter de schermen bij het koor dat wij de hele week al volgen. En dat de Passion jongt in Bolzot. Mijn naam is Jan Posma. Ik ben 60 jaar. Dit wordt mijn 26e jaar dat ik meedoe met de Matthäus Passion. En mijn stemsoort is bas. Klassieke muziek, daar kwam ik pas mee in aanraking op het voortgezet onderwijs in de eerste klasse van het Ichterscollege. Daar hier ik een leraar muziek en die draaide dan klassieke stukken. Nou ja, dat vond ik wel heel mooi. Ik kreeg als de Jochen Symfonie van Dvorak en op die manier ben ik zelf wat meer geïnteresseerd raken daarin. Als alles bij elkaar komt in mijn orkest en mijn solisten erbij, bandkoor, nou dat is heel overweldigend als je dat voor de eerste keer meemaakt. Dat weer gewoon genieten. Dan zie je begin toen ik nog meer repetities met orkest. Dus dan zie je zo'n hele media op het podium te genieten van die prachtige muziek. Die muziek die je toch wel zo diep dat dat raakt je emotioneel, daar kan je wel ontroerd van rijden. Wat ik wel een heel mooi stuk vind is nummer 54, het koraal Wie wunderbaarlich is doch deze Strafe. Hoe wonderlijk is toch eigenlijk deze straf? En die straf dat gaat dan over het kruisigen. De gemeente die is eigenlijk een beetje verbjuisteren over die straf. Wie wunderbaarlich is doch diese Strafe. Der gute Hirte leidet für die Schafe. Die Schuld bezahlt der Herr der Gerechte für seine Knechte. Ja, mooi, Hoyte Pruksma. Dirigent en jouw vrouw is dirigent van dit koor. Dus je hebt de hele dag hoe de Matthäus Passion praat je met Duits met koor? Of hoe? Helemaal net. Nee. En we hebben het ook nooit door. Nee? Nee. Ik net. Nee, zij doet haar ding en ik doe mijn ding. En we komen wel van mijn verhaal, maar die verhalen gaan altijd door mensen en wat we mij maken. Ja. Maar net voor die muziek. Nee. Dit stuk van Bach gaat over de laatste uren van Jezus en de kruisiging zit erbij. Je had het stuk, laatste dagen, je had het stuk 60 tot 70 keer al uitvierd, hè? Ja. En toch nog altijd zit er een laag in die je nog net vond hier? Dat is onwaarschijnlijk. Dat is onwaarschijnlijk met dit stuk, maar überhaupt met de stukken van Bach. Ik doe meer dingen, net alleen met Matthäus, maar dit stuk is wel een hele bijzondere. Dat er inderdaad steeds lagen onderkomen en ik steeds weer wil je ook dwongen, terug die man, om keuzes te maken. Van hoe wil je het uitvieren? Je kunt op 100 manieren uitvieren. Maar je zullen als uitvierend muzikus zie je keuzes maken moeten van wat wil ik jaren laten. Ik hier kijken hoe die schilderijen, wat zet je in het licht en wat liet je waai. En dat zijn dingen die in met name deze Matthäus, daar wil je mee confronteerd. Ja. Nou, ik jij nou de hele week al mensen zeggen van het ontroert mij en het is passie en dat is het mooiste wat er is. Ja, ik heb dat nooit west, dus uitjoeg mij en dat doen we volgens mij onder de hand van 3 fragmenten, hè, die is de uitkeersen hest. Nou, kom maar op. Wat is het eerste fragment wat mij... Het eerste fragment is binnen de eerste maten van de Matthäus. En de luisteraars moeten maar eens luisteren. De kerst dit stuk op 100 manieren uitvieren. Als het op een romantische manier uitviert, dan viert het uit met lange lijnen. Dus... En deze doet het oors.
Dit is een barokke uitvoering. Dit is een barokke uitvoering waar de doens onderleidt. Ik vind dat barokmuziek is doensmuziek. Barokmuziek is baseren op spreken. De eerste noot van de Matthäus Passion is eigenlijk het woordje kom. Dat wordt spelen door het instrument. Komt je tuchter, zingt straks het koor. Dus Bach die liet de instrumenten de woorden spelen. En wat jij ik nou te veel? Het is wat onnatuurlijk om jou. En dat ik daar 3 uur zit, dan... Ja, maar dat moest leren luisteren. Dus je moest de moeite nemen om zitten te gaan. En ik vergelijk die muziek van Bach wel eens met een sudoku. Je kerst een sudoku innemen op niveau 1. Dan kiest je zitten en dan luisterst. Maar dan kerst ook op niveau 2 gaan. Dan moest je meer die best van. En dan komt je erachter dat er onderlagen binnen. Maar dan kerst je ook op 3, 4, 5. Er is onwaarschijnlijk... Maar dit stuk is er geen bodem. Okay. Wij zullen nou een oorvoorbeeld. Erbarme dich. Ja. Komt-ie. Ja. Barokmuziek is doens. Het is zo treffend maken dat je 2 tonen mandje kennen en het vele litten kennen wat dat woordje erbarme dich betekent. Dat is Bach en dan met die begeleiding van die pizzicati dingen en die violen die eromheen gaan, die samen met deze altstem als het ware dit hele stuk maken. Als een duet. Eigenlijk dit enige woord hinkt boven die hele aria. West die mooi Lutsenwust. Dit is trouwens het moment dat Petrus in het verhaal de verloochening dient het en dat de evangelist uitsprutsen het en hij weinete bitterlich. Dus hij is helemaal, hij heeft zijn beste vriend Jezus heeft hij verloochend en vervolgens komt dit stuk der oerheen. En dan komt hij binnen. Dat, ja. Het volgende stuk. Abendstunde. Ach ja. Eerste minuut luisteren? Ja, nee, eerst maar even. Eerst luisteren. Ja, dit is fantastisch. De Matthäus zit snel zijn urenkoorden, de gevangenneming van Jezus, dan heeft de rechtszitting, maar de veroordeling, en dan heeft de executie, de kruisiging. Daarna, en dat is dit, valt er een soort avondstilte over het geheel heen, waarin de begrafenis wordt voorbereid. En dit kondigt dat aan. Het is, ik zei, wij leven in een soort kerkelijk ier. Wij toch van Peeske, in de voorbereiding van Peeske, wat het lacht betekent, hebben wij een lijdenstijd, manche van mij. We hebben naar binnen te gaan. We hebben met jezelf bezig binnen. En de voorbereidingstijd 40 dagen voor Peeske binnen dat. En deze avondstunde rond dat ouw. Er zit ook een soort hoop in, al naar Peeske ta. In dit recitatief. Dus er zijn heel veel symbolieken die te mandje hebben ik, maar de tijd van het hier. Dat wij nou uit de winter gaan en uit locht daar gaan. Het alles te maken met het moment dat die Matthäus ik en dat wij gevoelens hebben die wij kwijtmaken en dat wij u zich loutere vielen, daar is die voorbereidingstijd voor de tijd van Peeske en van mijn tijd en voor dat blom weer iepen gaan. Het licht. Ja, het licht. Ja. Nou, ik weet het. Ben je hem om? Nou, heb je hem al jet? Ik was al om. Ja. He, want ik zei het zo net ook, ik vind muziek eigenlijk de hoogste emotionele binnenkomer. Een beeld is natuurlijk prachtig en daar kan je kippenvel van krijgen. Maar als ik muziek hoor, en ik heb ook gezegd tegen mensen van, jullie hoeven niet met mij de kerktoren op en je hoeft niet om 6 uur op te staan. Maar neem een boek en zet een mooi stuk muziek op. Nou, dan heb je het helemaal. Dus ik voel dat helemaal. Nou, mooie lijst van. Tegen dank heren. Ja,
Ik zal nog even vertellen dat trouwens er een verkwartere versie is. Want willen jou nou heute Pruksma in actie zien, dan kan dat mondjoen. Dan is er dus de verkwarte versie. En dat is de Johannes Passion in de Koepeltjerke in Leeuwarden. En Snijtemiddag in de Zuidertjerke in Dracht. Nou, heb ik alles goed in. Heren, hartstikke bedankt dat je hem hier wien en bedankt voor het verhaal. Dit is Wien voor Joen. Ik wens je nog een hele mooie Joendag. Dag. Artschenk, Erik Heiden, Johan Olaf Kos. Ze koen al heel wel aardig rieden. Maar geen ien is het zo goed als de man die het morgen aan tafel zit bij Beansport. Sven Kramer.